Zijn heel cool. De bosjes zijn heel cool. Met hen voel je zeker geen boel. Met hen voel je zeker geen boel. Waar zijn die gravengassen? Waar zijn die gravengassen? Wie zijn die gravengassen? Wie zijn die gravengassen? De bosjes zijn die gravengassen. De bosjes zijn die gravengassen. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Soms zijn we een beetje irritant. Een beetje irritant. Maar meestal zijn we heel plezant. Maar meestal zijn we heel plezant. Waar zijn die gravengassen? Waar zijn die gravengassen? Wie zijn die gravengassen? Wie zijn die gravengassen? De bosjes zijn die gravengassen. De bosjes zijn die gravengassen. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Oeba bosjes. We jumpen niet in de tent. Want een bosje is een echte vent. Want een bosje is een echte vent. Waar zijn die gravengassen? Waar zijn die gravengassen? Wie zijn die gravengassen? Wie zijn die gravengassen? De bosjes zijn die gravengassen. De bosjes zijn die gravengassen. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Met ons waterpistool in de hand. Met een waterpistool in de hand. Veroveren de bosjes het hele land. Veroveren de bosjes het hele land. Waar zijn die gravengassen? Waar zijn die gravengassen? Wie zijn die gravengassen? Wie zijn die gravengassen? De bosjes zijn die gravengassen. De bosjes zijn die gravengassen. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Met de bosjes ga je graag op stap. Met de bosjes ga je graag op stap. En ze lusten ook heel graag raad te gaan. En ze lusten ook heel graag raad te staan. Waar zijn die gravengassen? Waar zijn die gravengassen? Wie zijn die gravengassen? Wie zijn die gravengassen? De bosjes zijn die gravengassen. De bosjes zijn die gravengassen. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Oeba bosjes. Oeba bosjes.